Hoi, goedemorgen. Kom maar in. Taarten van Triater. Waar waar bakken we Joet? Ik bak hier een taart voor het basisschool de Rijnbach in Twieselerheide. Ik moet nog even een paar dingetjes doen en dan kan we hem brengen en we zien hoe het smaakt. Dit hier gist op tour met een nieuwe voorstelling. Welke is dat? Dat wordt Ploems, regisseerd door Tamara Skoppert. Daar heb ik wel vaker producties mee maken, zoals Dixie, dat is al een tijdje weer rond. En Fabelkracht. En ja, dat wordt dus nou Ploems. Ik ben heel benieuwd wat het worden gaat, maar Jim, ik ben benieuwd ben, dus je even op de link. Waarom gaan wij naar de Squalenta? Nou, bij de Beukers dan brengen we dus echt de voorstelling naar de Squalenta, wat super leuk is. En heel bijzonder voor die band dat het in hun eigen squal is. Dat ze bijvoorbeeld net de ouders al je vreugd hoeven om te rieden. Maar dat het dus, ja, dat is best luxe. Dat gewoon de voorstelling in hun speellokaal, de band komt weer uit de klasse hellen. En hoe er maar een liedstukje erin en dan komen ze in het theater, wat de speellokaal weer. Ja, het is natuurlijk een heel eerlijk publiek. Als ze het nou leuk vinden, dan juichen ze me zo lekker erop. Vinden ze het niks, zeggen ze het ik. Wat voor taart bestond Maartjen? Ik maak ze een lekkere slagroomtaart met besjes. Ja. Bist u liever technicus bij volwassen of bij jeugdproducties? Nou, ik vind beide superleuk. Ik ben wel de man van de afwisseling. Maar jeugdproducties, daar komt een beetje alles, komt er tabots is maar. Dan ben je met 2 acteurs, gis reiziging, gis toeren, dat vind ik superleuk. Maar de brengt ze zich daadwerkelijk de voorstelling naar de Squalenta. Hoe beleven de voorstelling? Zoals in de techniek, als die voorstelling draait, zoals natuurlijk ook in het publiek. Er zitten 2 jongens zitten naast elkaar en naast elkaar op het bankje en heel geconcentreerd naar de voorstelling. Er zit iemand die zit aan de oren zien eten. Te pielen, te frunnikje, hoe moet je dat zeggen. En die horen gewoon stoïcijns terug. Nou ja, dat vind ik machtig. Kleer? Nou, ik vind hem best wel goed lukt. Ik hoop dat het lekker is. Maar ik ken hem op weer bestjes bij, Jurk. Dat doen we nog even en dan geven we snel die kant op. Dan geven we hem brengen. Dan geven we naar de Rijnborgen. Basisschool de Rijnborgen, Twieselerheide. Here we come. Nou, hartstikke mooi dat ik hier even kom, hoor. Ik ga van hier in de keuken staan. Ik ga een taart van bakt. Hartstikke mooi dat we hier altijd welkom binnen. Sowieso voor alle basiskwalen die onze voorstelling keepje, daar ben we hartstikke blij mee. Vandaar dat ik even een taart van je bakt heb. Lekker. Dank u wel. Ziet er goed uit. Nou, dank u wel. Ja, het is goed in best niet. Ja, netjes. Ja. Nee, daar gaan we van genieten natuurlijk. We zijn in West met Roentje Hoentje. Dat is een voorstelling, maken toch Tatjana Pretli, de regisseur. En dat gaat over een hoentje die kwijt is in een grote cirkel en zitten de bijen in. Nou, ik weet nog, ik krijg welke dag, maar ik weet nog in je kamer, maar die een grote gele vraag weet ik nog. En toen ging je hier al die dingen naar binnen sjouwen en toen zei ik wie eigenlijk al een beetje van dit wordt wel een beetje dreig dat het hierin passen gaat. En dan best altijd aan de uitmeten van gaat het passen, best weer in de ruimte. En ik denk nou, ik weet uitstapt ongeveer, het mag 100 meter gaan en dat wie size en heel, ik gaat net passen. Nee, uiteindelijk hebben we daar die in, hè? Dus we gaan voor alles aan de kant scoot, die hinder's scoot. Ja, geweldig. Ja, mooi dat je hem zo meedenken en enthousiast en binnen no time wie het ombouwt. Waarom liet je hem de band voorstellingen zien? Nou, voorstellingen, ik vind sowieso toneelspelen en toneel zien vind ik echt belangrijk. Het is voor een band sowieso echt belangrijk dat ze leren om eens een keer zich in een oor te verplaatsen. Want daar was ze alleen maar breder georiënteerd van, dat vind ik heel belangrijk. Nou, en natuurlijk is theater ook hartstikke leuk. Ik bedoel, dat mag ik net vergeten. De band moet ik leren dat soort dingen ook in de wereld bestaan. Dus los van dat ze er een ontwikkeling wat aan hebben, is natuurlijk echt gewoon superleuk. Ja, absoluut. Dus dat moeten we zeker net vergeten. Nee. Hoe is het voor Jim dat het theater bij Jim op Squallen komt? Ja, dat is geweldig. Ja, het scheelt dus echt een prettig werk. Ik bedoel, als je heel Squallen ergens heen hadden, nou ja, dat is logistiek best wel moeilijk. Hè? Oudersregeling neemt het zo alleen maar op. Dus echt voor de lidsten. Het is hartstikke mooi dat je in bij ons komt. Dan kan je dat namelijk hier faciliteren en dan hoe er alleen maar heen te rennen. Nou, dan mag maar zo ontstaan, denk ik. Ah, lekker. Zullen we proosten? Ja. Door. Proosten op nog dat er nog maar meer genieten bij van je een prachtige voorstelling. Nou, helemaal mis. Zo. Door.